Dit programma wordt mij mogelijk maken door Dalma Staal, Haima Hielkema en Koninklijke Damstra Installatiegroep. Scootjesielen is echt ontspanning en na Joert is de bemanning wel taal een feestje daar in die feesttinten. Welkom bij een nieuw IFKS-journaal met Joert in Sleert. Een aardig winstje en zou u ten troch een buiken. Doch hebben alle fjouwde klassen een wedstrijd zullen kennen. Om te denken verzelsvaar die in de Grutte aan, maar dat net alleen nog we zorgen Joert ook bij twee meesken die te verzwaren dat alles en elke nien op de hichte is van wat er speelt bij de IFKS. Meer als 60 scootjes en 4 klassen. En wat is dat dreig, had je dat volgen moeten en je er eens geen doel over hebben, ja, dan zit je te zien en denk je, wel looit iedereen, waar is de eerste, waar is de nummerlijst. Wat zou het dan mooi wezen dat er mensen binnen die dat voor je bijhouden en liet die er nou toevallig ik wezen. Irma Lok twittert de wedstrijd, alle uitslagen, alle boeirondingen. Waarom? Om de mensen op een hechte te houden. De achterban, de mensen die het 4 voet binnen, misschien zelfs wel in het buitenland binnen, die ben echt geïnteresseerd in de IFKS en zeker ook in de C en B-klassen en Elite A. En die worden via er weinig naar voren gebracht. Dus ik twitter je alle boeirondingen, zodat ze weten wat ze lezen, wat hun favoriet leidt. Want hij zelf ik een protte leert voor het scootjesiel, dus dorst dat ik net zo. Nee, dat klopt. Ik ben opgegroeid in de SKS, mijn heid is shield altijd. En daarna heb ik naar een partner gehad die shield ik. Mijn band zit erbij, mijn zoon zit in de SKS, mijn dochter zit hier in de IFKS mee. Ja, dus toen ze mij vregen van was nou ja, in het IFKS bestuur, ja, dan hoefde ik net lang om uit te denken. En komen er ook een protte reacties binnen, dat ze zeggen we volgen je uitslagen al hè? Ja, steeds meer. En echt ook wel. Dat is ook wel best mijn prijsdrukking. Dat is nog even een slag op schouder krijgt van goh, wat fijn dat we dit even bijhouden konden. En nu snappen we het meeste wat er al hier gebeurt. En hoe is dat dan voor die? Ja, dan weet je dat je het net voor niks doet. Dan weet je dat het lezen wordt en dat ik je net voor niks de hele dag achter die computer zit te typen. Heeft ik wel eens flatertjes maken? Ja, genoeg. Ja. Ik heb in het begin op een gegeven moment, en dat wie ik een beetje toen deed ik het nog op de telefoon. Toen hier ik een typfout Pieter Jilles Tjulker hebben, maar de autocorrect maken er Pieter Jilles Troelstra van. Ja, die leeft niet meer. Dus, en dan krijg je direct de reactie, dit klopt net Irma. Maar ja, bij meestal werkje weer mee fouten maken, dus dat voor jou is een week wel weer. En dan wist ik dat ze lezen moest. Dat zeker. Is het wel gezellig op het skip voor de rest? Het is hier hartstikke gezellig. We hebben hier een superteam. We zijn goed op elkaar inspelen en we weten precies wat we doen moeten leren. We hebben taken en tussendoor, als ze even net bezig zijn, dan hebben wij het hier hartstikke gezellig. En dat Irma nou in de ziek is, dan zijn er haast honderden mensen op de kanten die geen Twitter meer volgen kennen? Of wordt het dan hoe nou? Irma kan net ziek worden deze week. Zo simpel is het gewoon. Ja, al hun snotkoppig ik zal hier zitten. De wedstrijd in de Grutte A-klasse bij Sleert is de 4e wedstrijd van het kampioenschap. We zien een Olympische baan, dat wordt in een trijenhoek en we hier het startskot. We zorgen een skierneline zoals dat jit en dat betekent dat alle 16 scootjes goed uiteindelijk binnen. Onderin het dorp Jestermar en de strietper van skipper Steven Siesling. Hij woont verliezen hier op de Slettermar en wil dat kunstje maar al te graag hoorden. Dan komen we bij de eerste tonnen. Hier zorgen we op de kont van Sikke Heerskop, de nummer 2 in het klassement. En bij Tony Brundel, de Lietse Lies. Hoe komt dat? Want Tony Brundel, ja, mat efter de eerste 3 scootjes del. Want hij komt op stuurboord en de scootjes op bakboord hebben voorrang. Het betekent dat de Lietse Lies en Tony Brundel, de man die juist woon, efter de strietber, de sterke jerken en het warp Jestermar Delmat. Siesling on kop dus bij de eerste tonnen. Daar
Efter zorgen we dan de verwisseling. Het zeil klappert en ze zitten op het tonnen. Bas Krom, het is nog net zijn kampioenskip. Hij moet een strafrondje draaien. En even later, Henk Rechts, de routinier met de grote pier. Redt hij het op om de tonnen te gaan, want hij komt van de binnenkant. De scheidsrechter zit er al op, houdt het in de gaten. En die zorgt dat Henk Rechts een strafrondje draaien moet. Wat er net docht. Dus dat wordt nog wat vriendenprotestkeer. Nog altijd Steven Siesling en de Strietber on kop met de sterke Jerke derefter. Dan komen we weer bij de tonnen, de Rade Roek. Met de Lietse Lies en de Engelsman. Het schoot al hier in elkaar, de Rade Roek. Hier rond de jamatten docht dat te let. En dan krijgen we een protestsituatie. Want Sikke Heerskop en de Engelsman komt op bakboord, zet het protest terug naar Tony Brundel en de Lietse Lies. En die zetten we terug naar de Rade Roek. Simon Kalsbeek met een strafrondje. Dan komen we bij de finish. En de sterke Jerke had een heel goede slag maken. Want de Strietber mat hier efter Pieter Jilles Tjulke on. Maar wat doet Steven Siesling? Die draait hem de Vardel. Kind dat, mij dat. We zitten echt correct voor de finishline. En dit zou de wedstrijd nog wel eens op een kop zetten kennen. Dan is Steven Siesling draait en geeft ze te geren op wij naar die startline. Dan leidt de Strietber aan de binnenkant. Maar is dan toch Pieter Jilles Tjulke jeder. Waar komt als eerste hoe de finish? Wat een bloedstollend spannende ontknoping hier op de Sletterman. Maar Pieter Jilles Tjulke draait. Maar waar leidt de Strietber? Waar leidt Steven Siesling? Die dek draait. Waar komt als eerste hoe de finish? Het is de Strietber. Maar jongens, wat maken deze beide scootjes het toch spannend. Reclame voor de IFK's op de Sletterman, maar het kost het Pieter Jilles Tjulke de overwinning. Maar eerlijk is eerlijk, Steven Siesling die hoorde al rekken, maar in tweede plak. Nou, dat hebben we wel een ontdekt, jazeker. Ja. Hij prutst hem zo hier op in één keer en eerst leek het wel, het kan. Die krapen we sowieso, maar ja, in het laatste gaan we nog zo heeg. Wat verdorie, waar moeten we nou weer heen? Nou, dan moet je wel draaien. Achterlangs kon lang niet meer. Dus het moest me zo. Maar ik krijg goed gelukkig. Verdorie, wat een wedstrijd, ja. Het derde plak is joerd voor het dorp Jestema van Geerle Tadema. Op het vierde plak eindigt het Sikke Heerskop met de Engelsman. Verliest dus wat op de sterke Jerke. Vierde Wietse Heerskop en de Grutte Geert. Dat scootje kwam met een protestvlag over de finish. In het jochterrichtje sjoggen we de Grutte Pier, die dus geen strafrondje draait had. Daarefter de debutanten, ze zetten goed uiteen met het kampioenskip, maar Olfert van der Pol en de Ebenhezer en Tim Roos-Geurjes en het Woordwief als noemers 1 na lijst en lijst. In het klassement gaat de sterke Jerke van Pieter Jilles Tjulke aan de leiding naar 4 wedstrijden. Na 4 wedstrijden mij de scootjes haar minste resultaat nog net aanloeken, dat mij pas naar de 5e wedstrijd. Sikke Heerskop is mij de Engelsman de nummer 2 en Geerle Tadema mij het dorp Jestema op 3. Onderin binnen de degradatiezwagen van de laatste 3 scootjes, de Ebenhezer, de Grutte Pier en de verwisseling. Je kent het scootje zien volgen van nou het laan, van nou ja, het wetter. Maar er is er ook nog een, het ken gewoon Sint-Wurg vanuit de loft. Jelte van der Meer docht dat, machine drone. Waarom docht je dat? Ja, ik ben in 2005 had ik een auto-ongeluk gehad en toen is bij vregen door de arts van dat ik iets leuks moet doen in het weekend. En dat was mij tegen van nou, laat me eens een drone aanschaffen. En laat me zien wat we met wang kennen. En dat is toen een beetje begonnen met de IFK's, de eerste keer eigenlijk in 2016. En ja, toen heb ik eerst opnames maken eigenlijk van de scootstuurderij. En ja, toen ben ik helemaal verkocht van het scootsturen eigenlijk al. Ik ben geen zuur, maar ik ben helemaal zo van wauw. En ja, toen ben ik eigenlijk samen met de training doen van de scootstuurderij op Thomas Joens. En dan ben ik het meer filmen en fotograferen. En ik vind de scootjes samen mooi om te zien. Het is elegant. Het gaat mooi door de bochten bij de boeirondingen. Ja, en dan kijk ik als fotograaf, ja, ik ben een beetje fotograaf, dan vind ik het zo mooi om dan foto's te zetten. Ja, dan is het eigenlijk ja, dat het mooi dat gaat. En ik ben vaak mooi Wester zien.
met de scootjes. En ik, in de marge maak ik de foto's met de gewone camera, de filmcamera zeg maar, en smiddag ik met de drone vliegen. En dan heb ik eigenlijk nog een mooi pakketje, mooie videobeelden, foto's. En dat is hartstikke mooi om de jongen van te editen. En ja, dat is eigenlijk een beetje uit de hand eigenlijk. Nu ben ik altijd overal bij. En ja, het bestuur zei ik netjes van, we willen hier graag wel gebruiken voor de opnames. En ja, dat is eigenlijk nog een beetje zat het belonen, is eigenlijk dat nota. En joh, heb ik wel eens ongelukjes met de drone? Ja, dat is een beschamend moment eigenlijk wel. Dat is, er weer een discussie die zitten wat sneller wordt, maar op een lang waar. En toen wie ik een fotograaf naast me zit wat te praten, heel iets met mij, dat weer een beetje afleiden. En toen zag ik de fotograaf met even zien. Toen hong ik even stil. Ja, toen zie ik in één keer een vak in mijn dronecamera vooruit komen. Ja, toen werd even shit. Dus ja, toen werd mijn drone het wetter niet van. Toen ben ik toch even lunchen. En toen kwam iemand van de IFKS-familie bij me. Ze wilden wel een crowdfunding voor die opzetten. Nou, ik zei, nee, dat wil ik net. Ik zei, nee, ik kan het zelf wel betalen. Ik zei, dat is mijn ding net. Maar toen werd een paar dagen later, zei, nou werd de crowdfunding website clear, maar ze alleen die bankrekeningnummer niet vullen. Ja, toen werd een beetje denk ik van, nou ja, ik wat net, maar ik doe het maar. Nou, ik heb hem invuld eigenlijk en ja, het was binnen een hele jong. Tot over het mooiste, er werd al zo'n 80 donaties die er eigenlijk al zitten. Maar dus ik heb de drone eigenlijk binnen een hele dag hier kom maar weer om eigenlijk. En ja, ik wist net dat het een volle waardering was eigenlijk voor het hele media wat ik toch eigenlijk voor de scooters zien. Dus ik ben wel een beetje stil ervan eigenlijk, zeg maar. Dan ben je een dag aan het fotograferen, dan ga je iets van 1600 foto's maken, 1400 foto's. Ja, en dan ben je jongens nooit zullen rijden, dan ben je daar nog een hele dag mee bezig eigenlijk. En dan ben je na een week kapot. En dan ben ik wel, dan heb ik zo, dan word ik een scootje machine, ik word een fotomachine, maar dat doe ik maar een paar dagen en dan ging het toch wel los. Dus dat is mijn ding. Ontzag hier het IFKS-journaal. Het is nog lang onrustig in Sleert, denk ik. Morgen is er geen wedstrijd voor de Grutte A. De orentrijenklassen hebben een inhaalwedstrijd. En vanzelfs ben wij de morgen ook gewoon weg. Dan vanuit Ichtenbergen. Morgen. Dit programma waard mij mogelijk maken door Dalmar Staal, Haima Hulkema en Koninklijke Damstra Installatiegroep.